Goedenavond, het is zondag 8 januari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een woonboot aan de Londense kaai in Middelburg is vanmorgen deels gezonken. Dat komt vermoedelijk door een lekkage. Er is niemand gewond geraakt. De boot ligt nu vermoedelijk op een laag slik. De woonboot was bewoond. En het waterschap Scheldestromen heeft een olieboom geplaatst bij de woonboot. En dat is een olieabsorberende drijvende ring rondom de boot om eventuele olie op te nemen. Richten, turen en dan goed schieten. In Kloetingen gingen zo'n 80 boogschutters vandaag de schietbaan op om hun pijlen te richten op de overwinning. De wedstrijd werd door studenten Event Management georganiseerd voor het goede doel, Stichting EduKans. We zitten nu ongeveer op de €1500. Is dat het doel wat jullie hadden? Nee, eigenlijk was het €500. We hebben halverwege het project hebben we het al verhoogd naar 1000. En vandaag zijn we erachter gekomen dat we makkelijk de 1500 kunnen halen. Hoe voelt dat? Ja, super. Het eerste echte evenement van de studenten is dus een succes. Het is echt heel leuk dat je het papierwerk zo tot leven ziet komen. En dat je echt alles ziet gebeuren wat jij hebt georganiseerd. En op deze zonnige dag moesten sommige boogschutters er weer even in komen. Hoe gaat het vandaag? Fantastisch. Nee, het gaat wel redelijk. Ik heb iets te weinig geoefend. Ik mag wel wat vaker gaan oefenen. Maar het gaat natuurlijk om het plezier. Een mooi schot, daar kan je heel erg lang van nagenieten. En meestal heb je er wel een paar bij een wedstrijd. Als je echt heel goed bent, dan heb je er meerdere. Maar kom gewoon een keertje kijken. Doe het een keer. Doe gewoon mee en dan voel je het als je hem te pakken hebt, zeg maar. Nou, ik wil het wel een keer uitproberen. Nou, dan ga ik jou zo meteen even de boog geven. Dan mag jij een testje gaan doen. En belofte maakt schuld. Ja, dat is de bedoeling. Nou, hij was wel naast. Hij ging recht op het doel af. Ja, dat wel. Ja, ook wel wat donkerder. Dan komt zij wel wat meer naar voren. Christine van Driel zet de laatste puntjes op de i als stadstekenaar van Middelburg. Het afgelopen jaar heeft ze de stad tot leven gebracht op papier. Als je een gebouw of als je een stad bezoekt, ja, dan kijk je vluchtig. En dan zie je die details, daar let je dan niet zo op. Maar die zijn juist nou zo leuk om te tekenen, omdat dat vaak de sfeer weergeeft. En de wind, de geluiden, de mensen die tegen je beginnen te praten. Dat is het leuke eigenlijk van stadstekenen. Maar helaas zit het jaar er alweer op voor Christine en haar collega Boris Peters. De Tekenacademie is op zoek naar opvolgers die ervoor moeten zorgen dat het tekenen meer onder de aandacht wordt gebracht. Tekenonderwijs, daar wordt niet zo heel veel meer aan gedaan. En dat wilden wij als het ware weer op de kaart zetten door te zeggen, ga nou eens tekenen. Inschrijven kan tot 15 januari middernacht. In totaal worden er 2 stadstekenaars uitgekozen. Een hobbyist en een professionele tekenaar. De tekeningen van het afgelopen jaar worden geschonken aan het Zeeuws Archief. Lachende gezichten vandaag bij de promotiedag paardensport gehandicapten in Nieuw- en Sint-Joosland. Na 2 coronajaren konden ruiters met een beperking van diverse maneges uit Zeeland en Brabant weer hun paardrijkunsten tonen aan publiek en de jury. Maar het plezier staat voorop. Ze hebben niet zoveel als in wedstrijden en waarin ze zichzelf kunnen laten zien aan het publiek. En natuurlijk ook om er bekendheid aan te geven en om te laten zien dat er meer mogelijkheden zijn voor mensen met een beperking. Dus bijvoorbeeld om te kunnen paardrijden. En voor hun vind ik het vooral, het is een leuk uitje. Toch kunnen de deelnemers in de prijzen vallen. En daarom is er van tevoren flink geoefend. Doe maar een paardrijden maandag. Op maandag doe ik rijden. Op maandag. En door dat trainen verliep de presentatie zonder problemen. Omdat ik goed gereden heb. Draven ging goed. Van dat paardrijden word je ook nog sterk. Spierballen. Omdat ik Taco controle kan houden. En Taco het paard heeft het geweten, want hij hield zich prima aan de instructies. Een walgersonderonsje gisteren in de finale van het indoor sokkentoernooi in Terneuzen. Tussen de tweede klassers SCS in de rode shirts en Walcheren in het geel-zwart. Walcheren komt vlak na rust op voorsprong dankzij deze treffer van Geraldi Geerman. Na 2 toernooiloze jaren vanwege corona werd gisteren de 35e editie van het indoor sokkentoernooi in Terneuzen gespeeld. Walcheren verdubbelt de voorsprong, Nicky van Merienboer maakt een ongelukkige eigen goal.
Het aantal deelnemers is historisch laag. Er worden daarom geen voorrondes gespeeld en er waren slechts 10 teams present. Hier maakt Van Meriënboer zijn eigen goal goed en hij brengt de spanning terug in de wedstrijd. 2-1. De Klok is ook een tegenstander van SCS dat niet lang meer heeft om iets aan de achterstand te doen. Een kans komt er nog wel hier voor Van Meriënboer, maar doelman Ben Salam reageert razendsnel. Walcheren wint de 35e editie van het indoor sokkentoernooi. Ik vind het spelletje heel mooi met de boarding. De bal die blijft voortdurend in het spel. En de echte liefhebbers zijn er best veel, altijd geweest. Alleen nou proef ik toch, net zoals dit jaar, dat valt me eigenlijk zwaar tegen dat er clubs eerst inschrijven en dan weer afzeggen. Altijd bij het sokkentoernooi op de zaterdag, finale dag, hadden we altijd een bomvol huis, om het zo maar te zeggen. En dat moet eigenlijk terugkomen. Vandaag was eigenlijk weer een meevaller, want de buien bleven overdag achterwege en de zon had redelijk vrij spel met een paar stapelwolken en temperaturen van 9 à 10 graden. En nu is er morgen ook wel af en toe zon, maar de bewolking neemt toe en er komen ook enkele buien bij. Dat begint in de loop van de avond en vannacht. Vannacht is er ook kans op een bui met onweer vanaf zee, want de luchtdruk gaat nog wat verder omlaag. Die komt dan morgen wel weer boven de 1000 millibar en de ochtend is meestal droog met vrij brede opklaringen. Maar in de middag zijn er verspreid toch al een aantal buien, met kans op onweer en ook op hagel. Middagtemperatuur morgen 8 à 9 graden en ook dan meestal een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. Dinsdag begint dan droog, maar dan is het weer bewolkt en in de middag en avond komt er vrij veel regen bij. Woensdag is opnieuw een dag met opklaringen, maar ook een bui en donderdag is de regenkans weer wat groter. De maximumtemperaturen liggen rond het midden van de week op 10 à 11 graden. En tot zover het Zeeuwse nieuws voor nu. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze site of in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.